sla rechtsaf naar Vierker de Vegen. Zondagscafé. Til Salu. Hier zijn dingen te koop. Nou, er staan zat gebouwen leeg. Ga rechtdoor op Beveren Gustaaf Vijk. Jong naar Holmen. Zondagscafé. Oh, er is ook een stelplaats. Fiskekamp ook nog. Kijk joh, hier kan je met je camper staan. Ja. Een leeg gooistation. Dit is dat park, het jongerenpark. Over 300 meter en je arriveert op je bestemming. Dat is een grappig zinnetje. Over 300 meter en je arriveert op je bestemming. Quille ja de wagen. Leuke dorpjes, leuke stulpjes. Hier wonen gewoon nog mensen. Je bent gearriveerd. Oké. Nou, dit loopt inderdaad dood. Hier kan je gewoon draaien. Dan kom je dus inderdaad bij mensen terecht. Oké. Nou, hier kunnen we voor de rest niks. Het is gewoon particulier terrein. Kan niet, als je hem erin steekt, gewoon recht naar achter kan je draaien. Die heeft een hek gemaakt van betonijzer, zie je dat? Dat is, Waarom niet? Ja. Geen idee waar dat heen loopt. Volgens mij is het zo'n draaicirkel. Ja. Nou, waar we net waren, bij dat jongerenpark. Dat liep dood. Geer heeft een wandelgebiedje gevonden. Ongeveer 4 minuten rijden nog. We hebben aan een local gevraagd hoe het zit met die gebouwen. Nou, het gebouw wat op een kasteel lijkt is gesloopt. Dat is er niet meer. Kun je lang zoeken natuurlijk. Kijk, hier heb je ook al wandelroutes. Zie je dat? Oh nee, het zijn privéwegen. Nou, eens kijken waar we terecht gaan komen. Dagje ontdekken. Ja. Ontdekkingstocht. Ja, ontdekkingstocht. Ik heb gisteren een courgettesoep gemaakt. Met ui en knoflook en pepertjes. Ik heb bruine broodjes gebakken. Bolletjes, die gaan we lekker eten. Van speldmeel. Over 500 meter sla linksaf. Yes, ma'am. Druzemus. Als dat mag. Daar hebben we de gele bord. Ja, dat kan. Die ken. Veugewijken. Nou, hier zijn we langs geweest. Sla linksaf. Hier zijn we langs geweest. Baron Hüttet. Of Hüttet. Baron Hüttet. Dorpje van de Baron. Blijf 1,5 kilometer doorrijden. Dit zijn de wegen die we leuk vinden. Aardig wat stenen hier. Zo. Midden in het bos hier een prik gezet. Er moet ergens een parkeerplaats zijn. Hier loopt water in ieder geval. Je bent gearriveerd. Dit ding hier. Daar, hier is het. Je rijdt er voorbij. Zandwaadspekje. Hier. Hier is de waadplaats. We gaan hier in ieder geval lekker eten even. Laten we maar zo staan, dan hebben we hier dit een zitplekje zo. Ja.
Welkom in Tiel Slingen, Zandwadsbekken, Emon. De Emon stroomt hier door dit landschap ook. Zandwadsbekken, Emon. We gaan eerst even lekker eten. Wat gaan we doen? Ik ben hier. Als het goed is. Mm-hmm. Nou, zo krijg je hier iets van een kasteeltje. Zo. Hier heb je een picknickplaats. Oké. Je kan hier inderdaad zo die kant op lopen. Goed? Ja. Mama Spin. Mama Spin heeft de druk. Mama heeft het als vullersbak gebruikt, uiteraard. Keerplaatje staat niet zo heel veel voor. Maar lekker hier, Geertje. Hier. Zo met ons bekkie zo in de zon. Binky, kom eens hier. Binky. Kom hier, goed. Zo, grote kind. Nou, even helpen. Er is een vuurplaats. Ik ga het straks wel even zien. Nou, we hebben alles voor elkaar. Okay. Hondje aan de lijn, andere hondje lijntje bij ons. Ja, autootje op slot. Even kijken, je wilde richting vuurplaatsen. Kijk, van hier staan wij. En als we zo gaan lopen. Waar is mijn duim? Als we zo lopen. En we pakken hier die weg. Dan komen we hier weer terug. Ik heb in mijn Garmin, deze, de auto gezet. En G heeft de e-trax bij zich, GPS. Daar heeft hij ook de auto in gezet. Omdat dit eigenlijk nauwelijks paden zijn. Er was iemand die vroeg, hoe navigeren jullie? Nou, vooral met onze Garmin's. We hebben allebei een Garmin horloge. Ik heb de Venue is SX2. En jij hebt de Forerunner 255. Ja, 255. En Geer die navigeert ook met zijn e-trax. Waar heb je je e-trax? In de tas. In je tas, daar laat hem ook zitten. Ik heb ook mijn e-trax bij me, of de Garmin. Hij heeft een e-trax, ik heb een Oregon. En we hebben dus op twee manieren de auto erin gezet. En waarom in de Garmin's en in de e-trax? Omdat hier geen signaal is voor telefoons of netwerk. En satellieten zijn altijd te vinden. Hier loopt een vlonder. Ja, gaan we in. Hi, ja. Wait for GPS's.
Data connection needed to be used. Wait for GPS. Ready. Daar gaan we. Oké. Okay. Hij heeft een dataconnectie nodig om te kunnen synchroniseren, maar dat hoeft nu nog niet. Dus dat doen we thuis pas. Oh, het is hier nat. Barst hier ook van de muggen, merkte. Dus we hebben onszelf even ingespoten. En de hondjes. Lekker in die hartje doorsliepert. Nou, daar gaan wij. Het is geen natuurgebied hier. Maar we houden die kleine vast omdat het onbekend terrein is. Het is wel een vrij ruig terrein ook. Wetlands. Moerasachtig. Ja. Hutje, Mina. Ik denk dat wij de eerste zijn in 20 jaar die hier komen. Kant zo naar Wietwatten. Dit is dus eigenlijk de oever, zeg maar, van de Emon. En dit is een uiterwaard, dus het kan vol lopen. Hier hebben we gelijk een splitsing. Dan moeten we die splitsing hebben. Die moeten we hebben, ja. Als er iets loopt, want dan moet hier direct aan dat water daar moet een weggetje lopen. Dus misschien hebben we hem al gemist. Hij gaat bij de P namelijk gelijk langs de weg. Dus moeten we even kijken of dat klopt. En misschien moeten we de weg dan nemen, Geer. Klein stukje over de weg en dan oversteken. We moeten sowieso oversteken. Zie je? Ja, we blijven voor dit water. Nou, was kort. Oké. Ik zie hier geen andere paaltjes. Hier ergens naar rechts moet een pad zijn. Voordat we de brug overgaan. Daar komen we dan. Inicom. Ja, hier moeten we in. De Wegrok Wattenmuts. Forel. Ja, otters. Waar wegen en water ontmoeten. Gaan we ze verlopen. Dus van de muggen. Ze lusten ons rauw. Ik denk dat we om de 10 meter een paaltje of een bordje of wat dan ook krijgen. Als ik het zo zie. Lange bomen, joh. Droomboom. Wat is dit? Oh, kijk nou. Ja. Oh, geweldig. Die hadden we ook kunnen picknicken, ja. Daar gaan we. Dat is een soort cultuur-natuurpad. Shara is teer. Een soort carboleum, zeg maar. Gewonnen uit hout dat onder druk heel heet wordt. We hebben dat wel eens gezien bij... Warberje. Deut weet je lief oot wat net. Dood hout geeft leven aan het water. Het is gewoon een biologieles hier. Het is behoorlijk overgroeid hier. Dus mocht je hem willen lopen. Lange broek.
Goede schoenen. Oh, kijk nou. Wow. Nou, eens kijken hoe nat het wordt. Ik geloof dat je hier snel moet lopen. Ja, de machete, brandnetels. Joepie. Vruchtbare wandeling. Je wordt hier overspoeld door graszaad. Dat is mooi met die pluimen. Toch zie je dat er ook wel gelopen is, hè? Ja. Niet ons, maar een wild paardje misschien ook gelijk. Wel aardig wat doorhands ook. Oh, die kleine. Je ziet ook niks. Kungsfiskeren, ijsvogel. Kom je om een toekje gluren? Ja. Flink wat paddenstoelen al. Het is wel een jeukpad. Alles jeukt. Hier wordt hij wat breder, Demon. Een beetje uit je dop kijken hier. Waar staat het volgende paardje? Ding. Hier denk ik. Ja, vooral omdat het riet is, weet je wel. Ik voel af en toe splet, splet. Open stop. Oh, daar staat een paaltje. In die zit ook niet veel. Nee, vlonder. Moet je goed mikken, dan sta je ernaast. Nou, dat de maaimachine wel even mee kunnen nemen. Jeetje. Om even op Pinkie oog te houden. Dit is wat Pinkie ziet. Brandnetels. Oh. Een splitsing. Dan moeten we nog echt doorlopen. Dus we zitten nu in dit stuk. En daar krijgen we een verbreding. Dus ik denk dat we hier zitten. Ja. Oké. Okay. Die kleine laten afkoelen. Oké. Okay. Korplons. Indi staat ook in het water. Is hij lekker aan het liggen? Zwemmen. Ja. Het zweet gaat langs me slapen. Nou, hij is even afgekoeld. Goed zo. Die is afgekoeld. Ja, voor even. Even. Maar goed, beter even dan niet. Zo is dat. Dit is zijn nieuwste tuigje. Zo minimaal mogelijk. Zo, we gaan weer. We gaan weer. En dit in je rug gedronken. Mooi.
Wij ook. We hebben uiteraard water bij ons, ook voor de hondjes. Waarom zijn de tassen zo zwaar? Geert draait pirouetjes. Kijk, dit is natuurlijk gewoon Link. Echt uitkijken waar je loopt hier. Ja. Jij mag. Ik wil eentje laten de camera, maar oké. Ja, maar dan. Ja, we moeten dus naar rechts en dan weer naar rechts. Yes. Oh, die muggen. Joepie. Who cares? Sakie. Ja, oké. Ja. Ik loop ook minstens 10.000 stappen per dag. Ik denk dat hij het niet zo warm heeft dan. Hoe is schaatsen voor opkoop? Ja. Wat? We hebben nog gelopen. Nou, was een lekkere ronde. We hebben onszelf een nieuwe uitdaging gegeven. We volgen de Emon en we gaan kijken of we de plek kunnen bereiken waar die het water instroomt, de Oostzee. Emon, we gaan over de Emon. Hier is de Emon. Sla linksaf. Het lukt niet om bij de Emon te Sla komen. Sla rechtsaf naar de E22. Want de Emon Blijf heeft... 2 kilometer doorrijden op de E22. Want de Emon heeft waarschijnlijk een waterkrachtcentrale aan het eind. En dat is een privéweg, daar mogen we niet komen. We rijden nu een stukje door. Gaan we over 1,6 kilometer gaan we rechtsaf. We komen niet bij de Emon, maar wel bij de kust, hopelijk. Bij een heel klein jachthaventje. Misschien is het ook van een particulier. Maar dat zien we dan alweer. Sla rechtsaf naar Kustvege, boorden naar Paskajavik en sla linksaf naar Eplerumsvege. Nou, we hebben gewoon maar wat aangeklikt. Plaatsje aan de kust. Geen idee. Wonderwink. Eplerumswegen. De Appelkamerweg. Kijk, Westergeun. De Oostkust. We zullen er niet heel ver mogen rijden, denk ik. Het barst hier natuurlijk van de dure villaatjes. Zoals deze.
maar je kan wel aan het water parkeren. Kijk eens even. Kijk eens even. Dat is niet slecht. Wordt naar rechts aangegeven. Daar denk ik, waar die steiger is. Dat is mooi zeg. Kijk dan. Het is toch mooi hier, Jan. Blijf maar op de weg. Ja. De auto was op een andere manier. Ja. Welkom. Geloof het. Maar het is een cirkel. 5 uur mag je hier staan. Oh, wat een leuke plek. Kijk daar, joh. Niet zo. Nee. Het zal best een vuurplek zijn ergens. Bordjes mogen... Je bent gearriveerd. Aan de lijn. Ja. Maar je kan... Nee, hondjes mogen niet in het water. Maar ja, er is geen mens. Oh, er ligt wel iemand hier. Nou, kijk, kijk. Vuurplekje. Eens eventjes verkennen dit. Leuk. Het heet hier Mannenwieken. Een wiek is een landtong. Dat gebruikt wordt om een wijk aan te geven. Hij ruikt allemaal belangrijke dingen voor hem. Belangrijke dingen voor honden. Ga mee! Het is knap warm nog. We hebben al wat kilometers in de pootjes zitten. Het is echt een opgeworpen kust hier, hè? Heel leuk hier, prachtig mooie badplaats. Het zal wel heel druk zijn in het hoogseizoen. Wij rijden naar huis, maar over een half uurtje komen we bij een badplaatsje terecht waar we hopen wat worstjes te grillen, een bakkie te drinken en daarna dan gaan we naar echt naar huis. Maf dit hè, de gebouw. Ja. Nou, we rijden inmiddels naar Wimmerby. Plannen wijzigen constant. We konden niet bij de badplaats komen die we hadden uitgekozen om even te grillen. Die was afgesloten voor auto's. Dan moest je 900 meter lopen met je spullen. Dus dat gaan we niet doen. Dat gingen we niet doen. We zijn er voorbij gereden. Dan rijden we naar Wimmerby, waar ik wat gist moet halen voor mijn broden. En dan rijden we naar Marianne Lund, waar we onze nieuwe dekbedjes ophalen. En dan gaan we thuis gewoon lekker grillen. We hebben even een ijsje gehaald. Dat is ook lekker. Lekker hoor. Precies. Lekker hoor. Maar ik denk dat dit wel weer een volle was. Dus we gaan jullie daar niet mee vermoeien. We zien elkaar bij de volgende. Bye.